iedereen op om mee op die bus te stappen? Wanneer kan je anders van het Marktplein van school terecht naar het hartje van Parijs rijden? Schouwvliegen moet dringend de steun krijgen van heel veel mensen om de juiste beslissingen te nemen voor ons, maar nog meer voor onze kinderen. Ik wil er de nadruk op leggen dat PvdA dit niet organiseert. Zij hebben er wel voor gezorgd dat die bus in school vertrekt, maar dat organisatie in handen ligt van Climate Express. Een politiek ongebonden groepje vrijwilligers die mij op die bewuste avond overtuigd hebben om mee te gaan. En ik zou het ook wel plezant vinden, moest die bus vol zitten met mensen uit Schoten en dat over alle partijen in zijn heen. De punten aangebracht door de SWAF. Ja, mevrouw Torsinek, ik kan hier dus even praten over deze gemeenteraad. Het vermaalde me niet dat men ook in Schoten tracht een protest op gang te brengen tegen de plaatsing van drie windturbines die de gemeente gemaakt heeft. De dikwijls foute informatie die men krijgt over dergelijke windmolens is hier niet vreemd aan. Daarom is het ook heel belangrijk om in de beginfase van dergelijk project de juiste informatie en de punten voor en tegen goed te documenteren en aan de omliggende bewoners en de rest van onze gemeente door te geven. Toch wil ik ook even kort ingaan op enkele punten die op de brief staan die bij de bewoners in de bus werd gestoken. Hier staan duidelijk een aantal zaken in die ver van de waarheid liggen. Het geluid van deze molen maakt inderdaad op de plaats van de molen zelf 95 dB. Dit dan wel op 100 meter van de grond, tussen de 50 en de 150 meter, zodat het beneden al veel moeilijker hoorbaar is. Een vrachtwagen die voorbij rijdt op een straat maakt ook 95 dB lawaai en is dan dikwijls vlakbij. Zaken waar men niet tegen sterkt. De schade. Gelet dat er binnen de 400 meter nagenoeg geen huizen staan en er heel wat bos rond het gebied staat, kan dit normaal gesproken geen probleem opleveren. Eventuele problemen op lange afstand kunnen trouwens meestal opgelost worden door extra aanplant van woningen. Vogels die sterven. Volgens onderzoek in Denemarken sterven er jaarlijks gemiddeld 6 vogels per windmolen. Dit is heel weinig als we weten dat er door het verkeer jaarlijks hier in België 2 miljoen vogels sterven en door hoogspanningsleidingen 1 miljoen. Er wordt bij plaatsing van windmolens trouwens ook steeds onderzocht of er geen trekroutes over de locatie worden. Wijfgod wordt een KMO-zone. Die betreuren wij ook, maar dit is het gevolg van een compromis in het verleden waarbij ook heel wat groen bestendigd wordt. Kortom, het is zeker nodig de juiste informatie in overleg met bijvoorbeeld EcoPower op te listen en aan de bewoners nog eens extra te communiceren. We stellen dan ook voor dat er op korte termijn de nodige communicatie naar de omliggende bewoners wordt opgestart. Als we in de toekomst naar veilige energie willen overschakelen, dan zijn op dit moment windmolens nog steeds een van de betere oplossingen. Voor ons in ieder geval liever deze oplossingen dan sterk vervuilende kolencentrales of kerncentrales waarbij we nog 10.000 jaren moeten instaan voor het gevaarlijk afval en waarbij bij een ramp de gevolgen niet te overzien zijn. Trouwens ook in functie van het klimaat is het nodig drastische maatregelen te nemen om er juist voor te zorgen dat het groen behouden kan blijven en de aarde leefbaar blijft. Energie op een duurzame wijze opwekken is hier een belangrijk aspect. Ik hoop dat we met de voltallige gemeenteraad achter dit voor Schoten een belangrijke project kunnen blijven staan. Geen reactie op zijn. Ja, toch wel schip. Ja.
Ik vraag geen stemming terug, alleen dat we dus wel op een redelijk korte termijn toch al zekere informatie kunnen doorgeven. Ik zou daar geen jaar mee wachten. Let op de brief die nu verdeeld is, denk ik dat het zaak is om te vermijden dat dit gaat escaleren en dat er een aantal mensen in meegaan omdat ze een aantal informaties niet hebben, dat we dat kunnen counteren door een extra informatie op korte termijn te gaan. We kunnen er beter voor zorgen dat we juist communiceren met alle gegevens. Ja. En mensen die hier Cowboy en Indianen-verhalen rond willen vertellen, zullen dat altijd blijven doen, ze Erik. En dan kunnen we beter op correct en duidelijk maar ook communiceren. Ja, uiteraard. En ons niet laten afjagen. Nooit ons niet afjagen, maar ik bedoel, ik heb nooit geen kwaad van nog eens iets extra, bijvoorbeeld in een info te zetten of zo. Maar we gaan dan wel alvast eens met het taxicomité spreken. Dat wel.